Ze is even Skelte praten, hoe dit al je hebben met zijn boekpresentatie. Dat is wel leuk, want Skelte gaat ook de illustraties doen in het boek waar ik met douane ben. Werd ik dus aan, ze echt nodig met douane maat. Maar ja, ze komt alles weer bij elkaar, dat is altijd wel geinig. Nou, we zullen even door de tuur en even met Skelte er doorheen. Dat er even onjaart van nou, wat komt er al hier en wat ligt er mooi, wat zijn de mogelijkheden. Een fuelpit, met heerbouw. En als toen beginnen was die als hun zijn, dan gaan hun staan en dan gaan hun maar die dingen hier zo in. Ja. En dan leg je er weer stil en dan kun je dan beginnen. Ja. Nou, wat tof. Dat denk ik echt perfect. Ja, toch? Ja. Nou, al je speelde boeken, maar ook al je oorklaai. En ik zal aan ik neem op zolder doeken, want ik ga nog al je spul van het Redbad Theaterstuk beloeren. Dan klaai we het helemaal mooi aan in die sfeer van Redbad. Nou, en eigenlijk is het vierste te heet om binnen te zitten, maar ik mat. Nou, eerst mij het boek dwanen. Ik ben laatst bij de AFOK geweest. Die had mijn boek goedkeurd en die werd ik in productienaam.